Hey YouTube, welkom terug bij een nieuwe review. Welkom terug bij een review van de eerste van vier. Ik zeg het heel vaak, de eerste van vier. Maar ja, ik bestel heel vaak wat bieren van een bepaalde brouwer. En dan gaat er ooit een keer de eerste komen. En vandaar. Maar nu dus de eerste van vier van, ja dat nooit, Other Half. Stond echt rete lang op mijn lijstje om een keer te reviewen, om überhaupt een keer te gaan drinken. Want dit vind je niet in Nederlandse webshops, dit vind je niet in Nederlandse slijterijen, dit vind je eigenlijk gewoon niet in Nederland, punt. Maar toch kunnen bemachtigen op, via iemand die regelmatig in Amerika komt of mensen kent in Amerika die bij Other Half langskomen. En daar heb ik deze van gekocht. Was niet goedkoop. Zoals ik zei, het zijn er 4. Ik heb hier €65 voor betaald. Voor 4 blikken. Inclusief verzendkosten. Ja, dit ga je natuurlijk niet iedere week doen. Dus dacht ik, nou dan moet ik ze ook maar gelijk gaan reviewen. Het gaat hier om de El Camino Misfires. Het is een Berlinerwijze sour. Samengebrouwen met Hoefhardt. En Hoefhardt is een brouwerij waar ik een tijd geleden ook een review van heb opgenomen. Die zat in de kiosk januari box. Hoefhardt komt uit Amerika, uit Ohio volgens mij. Other Half komt uit New York. New York staat ook hoog op mijn verlanglijstje om ooit nog een keer heen te gaan. En dan zeker bij Other Half ook een bezoekje te gaan brengen. Maar we zullen het voorlopig hiermee moeten doen. Een Berlinerwijze met koffie, vanille en framboos. Heel bijzonder. 3,8% maar. Dus echt qua percentage echt super laag. Ja, ik ben heel benieuwd. Voor de rest staat niet zo heel veel op. Krijgt een 3,7 op een tap. Niet super hoog. Ik heb ook geen... Ja, staat er wel op. Dit is echt nog redelijk vers. Hij is nog geen maandje oud. 17/1/2020. De Amerikanen zetten altijd wat leuks onder op de onderkant. Call on the ceiling. Geen idee wat daar de bedoeling van is. Waarom ze dat opzetten. Dit is in ieder geval de canning date. 17/1/2020. We gaan hem snel openmaken. Want ik zie dat ik alweer bijna 3,5 minuten aan het lullen ben. Man, we beginnen steeds meer op Thomas te lijken. Dat moeten we natuurlijk niet hebben. Dat is niet goed. Oh, ik ruik het hier al. Nou, check die kleur maar even. Ja. Framboos. There you go. Ja, je ziet het al, die schuimkraag zal waarschijnlijk niet zo heel lang erop staan. Ja, een beetje donkerroze. Op camera is die echt een stuk lichter. Met een vrij kleine witte schuimkraag die er over enkele ogenblikken niet meer zal zijn. Wel een compacte schuimkraag. Maar op een Berliner wijze gaat dit niet heel lang volhouden. Maar het ziet er heel mooi uit. We gaan heel snel naar de neus. Ik ben heel benieuwd. Ja, zeker die framboos komt heel goed terug. Een klein zoetje. Een zuurtje. Je zuurtje kan je natuurlijk niet ruiken, maar wat je ruikt associeer je wel met een zuurtje. Wat door die framboos komt natuurlijk. Ik ben heel benieuwd. Ik ruik geen koffie eigenlijk. Het zal niet denk ik in your face koffie zijn. We gaan gewoon even proeven. Ik ben heel benieuwd of we die koffie gaan proeven. Proost.
Ja, hij zit er wel in. Hij is minimaal. Oh, vanille. Ja, ook, maar ook minimaal. En super crushable. Heerlijk doordrinkbaar. Echt heel fris. Heel veel framboos. Een klein beetje koffie en een klein beetje vanille. Als ik aan Other Half denk, dan denk ik echt aan de IPA's, de NIPA's, de double IPA's, de triple IPA's. Dat is waar ze bekend om staan. Dus daarom vond ik het ook leuk om een Berliner Weisse van hun te gaan reviewen en te bestellen. Want ik heb nog een gewone IPA en een double IPA en volgens mij ook nog een Berliner Weisse. Ik ga eens proberen alle 4 te reviewen binnen aanzienlijke tijd. Maar dit is echt leuk. Hij is leuk. Koffie zeker aanwezig, maar echt minimaal. Net als de vanille. Wat vooral overheerst is de framboos. Met een heel klein subtiel zuurtje erin. Ook vrij minimaal. Maar hij is echt super doordrinkbaar. Echt heerlijk voor lekker als je in de zon zit. Nou, het is nu februari. Er is wel zon, maar ik ga niet in de zon zitten nu. Ja, achter glas, maar voor de rest niet. Dan is dit echt een lekker doordrinkbaar bier. Krijgt een 3,7 op Untappd. Ik vind hem echt leuk gelukt. Ja. Ik zit te twijfelen tussen een 3,75 en een 4. Dus ja, dan zou je echt even Untappd even moeten checken wat voor cijfer het uiteindelijk gaat uitkomen. Maar ja, echt een heel leuk bier. Heel benieuwd naar de rest van de bieren van Other Half. Ooit wat van Other Half gehad? Laat het onderaan de video even weten. Ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Ik zal onderaan de video even een linkje plaatsen naar de website van Other Half en van Hoofdhearted. Kun je daar even een kijkje nemen. Maar zeker als je ooit een keer in New York bent, ga zeker bij Other Half langs. Want dat is echt once in a lifetime dat je daar wat gaat proeven. Dat is vrij uniek dat ik dit in mijn handen heb. Althans, dat vind ik dan. Onderaan de video vind je ook linkjes naar mijn social media, Facebook, Instagram en Untappd. Een linkje naar de Dutch Beer Collective waar je deze video op zult vinden. Samen met reviews van Thomas Opent en Biergeek Holland. En dit was hem weer voor deze review. Ik zou zeggen proost. En tot de volgende keer. Cheers!